heel interessant om te onderzoeken of hartspieren anders ontwikkelen dan skeletspieren bij ME-patiënten. Echter, het is heel lastig om dit te kunnen onderzoeken. Hartspierbiopten zijn heel lastig te krijgen, omdat mensen niet zo snel een stukje hart afstaan aan de wetenschap. Maar spieren is wel meer voorradig en dat is makkelijker om te krijgen. Dus onderzoek doen naar de cellulaire aanpassingen in hartspier zijn eigenlijk vrijwel niet gedaan in deze patiëntenpopulatie. Dat komt deels ook omdat er wel een biobank is voor hersenen van ME/CVS-patiënten, maar niet voor hartspier. En dat betekent dat op het moment dat mensen hun lichaam doneren aan de wetenschap na overlijden, alleen dan zouden we dus echt hartspieronderzoek kunnen opzetten. Nou, we weten uit het onderzoek van ME/CVS dat er inderdaad heel veel fout gaat waarschijnlijk in het immuunsysteem. Ons onderzoek richt zich daar nu ook op, om de relatie tussen het immuunsysteem en spierfunctie. Echter, het is heel lastig om dat goed te onderzoeken. Het is bijvoorbeeld bekend dat spieren doorbloed worden en dus ook immuuncellen in de spier terechtkomen en ook zich daar kunnen ophopen. Dat zien we bij ons onderzoek ook optreden. We weten alleen niet wat die immuuncellen daar precies doen. Zijn die ervoor om bijvoorbeeld schade op te ruimen? En dan is het alleen maar gunstig dat ze daar zijn. Of leiden ze tot meer schade? En dat is dus negatief. Dat precieze onderzoek dat hopen we binnenkort op te kunnen gaan zetten en verder uit te breiden. Het immuunsysteem produceert heel veel stofjes. Die maken dat er infecties ontstaan, cytokines genoemd. Die cytokines die hebben een effect op het hele lichaam, waaronder de spierfunctie. We denken dat er een relatie is tussen de cytokineproductie en de verslechterde spierfunctie. Maar ook de rode bloedcellen die kunnen minder goed door het lichaam heen stromen. Rode bloedcellen stromen door haarvaten heen. En de wand van die haarvaten, daar zitten cellen in, endotheelcellen. En die kunnen ook aangetast worden door die cytokines. Dat betekent dat de doorbloeding anders is bij mensen met ME. En de cytokines kunnen daar een rol bij spelen. Vrij vroeg in de pandemie, de long-covid-pandemie, is er een groep geweest in Zuid-Afrika die gevonden heeft dat er bepaalde microklots ontwikkeld kunnen worden bij patiënten met ME, maar ook bij long-covid. Die microklots zijn een ander soort klots dan tromboseachtige klots, dus die hebben niet met stolling te maken, maar dit zijn hele minuscule klotjes die in het bloed rondstromen. We denken dat die de haarvaten, dus de wand van de bloedvaten, kan aantasten en daardoor dus ook allerlei veranderingen in de endotheelcel kan teweegbrengen. Die microklots, daar doen we nu ook onderzoek naar in samenwerking met de groep in Zuid-Afrika. En we richten ons onderzoek specifiek op waarom die klots ontstaan en wat de effect is van inspanning op het ontstaan van die microklots. We weten het antwoord op die vraag nog niet, maar daar zijn we nu heel druk mee bezig in het lab om dit beter te onderzoeken. Patiënten komen vaak in het ziekenhuis met de vraag, is er iets mis met mijn spier of met de aansturing van mijn spieren? Daar kan een arts een spierbiopt afnemen en specifiek kijken naar onderdelen in die spier of er iets mis is met de energieproductie of de functie van die spieren. Dat wordt vaak in het ziekenhuis vrij algemeen gedaan, niet heel erg zo diepgaand als wat wij doen in ons lab. Dat betekent dat een spierbiopt er goed uit kan zien, maar misschien wel toch nog wel veranderingen laat zien die wat moeilijker te onderzoeken zijn dan in een ziekenhuis gedaan kan worden. Dus een spierbiopt kan goed zijn op het eerste oog, maar hoeft niet per se perfect te zijn. Als er EMG-onderzoek aantoont dat er problemen zijn in de aansturing van de spieren, dan kan het bijvoorbeeld zo zijn dat er problemen ontstaan met de zenuwen die de spieren aansturen. En dat zien we waarschijnlijk ook optreden bij deze patiëntenpopulatie, dat er veranderingen in de zenuwen zijn. En bijvoorbeeld de perifere neuropathie komt vaak voor bij deze
patiëntenpopulatie. En dat zou dus ook daarmee gelinkt kunnen zijn.